Feestvlucht zit in de bron. De brandweer erbij. Wat? Feestverluchting in de bron. Ja? Twee keer die is. Ja.
ploegleiders klaar. Dan kunnen we de ploegen ook klaarzetten. Dan gaan we over enkele seconden gaan we los, als ik dat zeg dan. Start, klaar, af! En vangen, ja, zit alweer in net. Goed zo, Fisker. En je mag van de kant goed aanmoedigen, hè? De orde van de ploeg, die mag goed aanmoedigen. Dat helpt heel goed. Goed roepen. Ja maar Robert. En voor de plank. Goed zo. Ollie. En zo scoren we alweer 1 plakje op. Ploeg 6 aan de andere kant van de haaien. Die komt hier helemaal voorover. Direct. Dus we scoren alweer 1 speeltje naar achteren. Ja, klopt. Dan is de snoeken. Die gaat het vierde speeltje die gaat bij de skippiebal. Dat is de skippiebal, hè? Ja, 16 punten. Dan ga ik nog van ploegleider 2, dat is. Hij is dat, is Lucien. Jannie Groen. Daar ga ik hier punten van krijgen. Alleen die man. Snel jongen, dan krijg je meer punten. Johannes en Rijs. Kom maar, daarin. Oh! De spierbal van. Maar ze vol mogelijk in. Marije, met de hoed op. Goed zo, met een punt. Uitstekend. Snel met de Trojan, snel Trojan, snel Trojan. En Griem hem zelf. Ze volle mogelijk liters, maar we gaan. Die was straks even in de ploeg. Hij wil niet. Misschien hadden we het zelf dan wilden we straks. Kom op, kom op, kom op. Nog 44 seconden. 44 seconden. Kom op, Jan!
was toen jullie geen kluitjes. Dat is allemaal goed, baby. Hartelijk dank. Is dat leuk, hè? Hier ben ik, camera-act. dan was de prijs goed. Ja, dat zou je benoemen. Dat wordt een bier. Dat belooft
achteruit, achteruit, Gerald. Maar het niet maar achteruit. Daar komt er gelijk in. Dit is een supersnelle tijd. Stop de tijd. Onbeheerlijk voorzichtig, jongen. Maar het rijdt al goed aan. Dit weer een snelle tijd. Ik weet dat dit een record wordt. Jan Visser komt door op jouw flint. Dat geen protest, hoop ik. Nee, geen strafpunt deze keer. Nee. Ja, ik zal nog even geheim houden, maar het weer 26 seconden. En nou juist Jan Visser. Dan gaan ze op hun wilde rassen. Hup, en dan wat de Indianentooi en de Vredespeed die wat voordoen. Om volgende squaw, die klimt op verder oorhielen. Oerstrier pakken. Op de vier. De Vredespijp. Op het hinder. Hup, en dan gaat hij weer. Ja. En dan gaat het webdrukken over Ronnie. Stop, erop. Oerstrier pakken. Ja. En de piep en de tooi hoor Jan. Echte Indianengrepen. Ho. Nou, wat een strenge baas. Wat een strenge baas. En dan geven we weer. En dan geven we deze lees al een heel lang voor. Die komt op de stier pakken. En Oerian de tooi in de boel. Hier. Maar. Hier. Stop. En dat weer. Dan zullen we even gauw tellen hoeveel ringen dat er in. Ik zal die ring wel krijgen. Droorrennen mensen, net stelt in bloeien. Ring maar even droorrennen joh. Ja, goed zo, zeg maar. De bekerkesseling. Zelfde met Marian Sterren. Je maakt zelfde onderste bovenschop. De bekers gemaakt erin wassen. Maar net met groen is bloeien. Stop. En die laatste die kan er even maken. Hier deze. Nou, we zitten nu zeg maar het opleveren aan. Maar dan niet onder. Hier wordt juist daar. Hier wordt juist daar. En dan naar beneden. En dan de bal. Kilo is dat die manager. Ja, dat is het erbij. En dan een keer proberen. Maar die mensen, ja, kom erop. Zo en op. Ja, keurig. Anders de bal. Zie je? 1 minuut en 5 minuten. Ja, durf je? Ja, dank je. Ja,
Ja, Rijn de Visser, die had maar dat kan je haar. Hier is dan je hoor. Ja, hoor. Ja, is het ook klaar? Insel, die aus Träumen geboren. Ich hab meine Sinne verloren. In dem Fieber, das wie Feuer brennt. Terug. Santa Maria, niemals mehr hab ich so empfunden, wie im Rausch der nächtlichen Stunden. Die Erinnerung, sie wird nie vergehen. Zeker, waarom is het ook net maar hier? Drijf van me meer, jongen. Dat wordt spannend. Waar is het zeer goed keer? En bij prachtige versierde wijn. Die gaat naar de terpen, heeft de punten. Ja, meneer Van der Heijden. Gefeliciteerd joh, daar is er heel zo op in. Ik moet alle dames zien wat er al gebeurt, omdat u bij mij te vallen in de oor stiert. Alsjeblieft. De tweede prijs wint de Clowns. De hele zin, dat weet ik. Gefeliciteerd hè. En dan de eerste prijs, nou dat weer een prachtige mooie bakje, de rickshaw. Gefeliciteerd. Dan in de eerste prijs. Ja. De derde toa. Dat is heel jongen. Maar 21 punten.